Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Het is de Frieske Daddy Daddy. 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 Frieske daddy in de house. Grote kruis dan de paus. Ik dacht ik doe het niet fout. Je man is de vrouw waarvan ik hou. Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. Je bij mij een bijzondere gast om de tafel vanuit het Omroep Friesland Café. Hij is populair op Instagram, op TikTok, maar intussen loopt hij volle zaal, zeker in Ljouwert bij Neushoorn, met zijn albumpresentatie. Ik had over Raptil, te bekijken of ze het uitspreken worst, en zijn echte naam is Martijn Werkhoven. Hij komt uit Frensjerwijn, werkzaam in het onderwijs, maar vooral dwaan mij muziek. En dat doet hij al een hele tijd, en mijn product succes dus. Want het album Frieske Daddy, mij een... zich hulde in een protte belangstelling in ieder geval. En mooi dat je er bent. Dankjewel. Ja, mooi dat ik hier mag zijn. Hoe is het? Ja, goed. Het is het was een chaotisch en druk weekend. En ik ben alles even aan het bedenken allemaal. Ik word soms ook nog even 's nachts wakker. En dan heb ik weer een nieuwe herinnering. Hè? Want we hebben vrijdag die show gehad. En, dus het is nog heel erg druk in mijn hoofd. Maar ik ben wel heel erg voldaan. Ja. Waar gaat het bij jou om? De rap, om de teksten, om überhaupt het hele... Om midden in de wereld te staan, midden in het leven te staan. Wat is het? Nou, ik heb mezelf wel voorgenomen. Ik wil niet politiek zijn. Ik wil niet mensen vertellen hoe ze moeten denken. Ik wil gewoon puur entertainment zijn. Dat mensen denken, een liedje luisteren, even lachen of even ervan genieten. Dat ze naar de show komen, dat ze ook even kunnen lachen, dansen, gek doen. Ik hou er niet zo van om een politiek of een advies te geven hoe je moet leven. Ik wil gewoon dat mensen even genieten en entertainen. Dat vind ik het belangrijkste. In de muziek, in de filmpjes en in de show. Ja. Album is klaar, zit ik wel op internet in. Dus ik we straks weinig nog hoe praten. Is er lang mee bezig geweest? Ja, langer dan ik had verwacht. Ik heb best wel veel nummers opgenomen. En het duurde maar, want je hebt ook gastartiesten. Nou, dat moet je plannen, hè, zo'n studiosessie. Dat weet jij ook. De ene kan dan niet. En ja, ik had ook niet echt zoveel zin om het album zomaar eruit te gooien. Ik denk, daar moet ook even een aanleiding voor zijn. En ja, ik merk wel, dat is wel grappig. Want ik heb bijvoorbeeld in een liedje, dat heet You Hoi, heb ik het over daten en over single zijn. Maar ja, het liedje is uitgekomen toen ik een vriendin had. Dus dat was wel een hele mooie. Toen dacht ik me zo, en toen tijdens de show deed ik het nummer live. En toen, mijn schoonouders waren ook in het publiek. En toen had ik een heel verhaal over Tinder, de dating app en singles zijn. Dus toen zei ik ook tegen mijn schoonouders van, nou, dit was een oud nummer. Ik ben nu gewoon oké met jullie dochter. Dus dat is wel heel leuk. Ja, ze helpt de titel dan in. Ja, zeker. Ja, zeker. Ja. Maar het is... het is wel weer grappig. Het staat weer voor een bepaalde fase in je leven. Hè? Zo denk ik maar. Elke plaat had zijn verhaal. Wat voor verhaal had Frieske Daddy voor jou? Ja, het album heet Frieske Daddy. En er zit een nummertje dat heet Frieske Daddy als titelnummer. Ja, dat is eigenlijk een... misschien doe ik het te kort als ik zeg een onzinliedje, maar het gaat eigenlijk nergens over. Het moet gewoon even lachen en even leuk. En het gaat over als Friese vader wat je allemaal doet en zo. Hè. Voor het slapen haal ik bollen uit de vriezer. 6 uur aan de boontjes, want dan gaan we lekker eten. Nou, zoiets. Hè? 6 uur aan de boontjes, bintjes. En... de bollen uit de vriezer en een beetje die grapjes erin en zo. Het is een beetje lacherig en leuk. Ik doe er wel heel veel voor. Dus het lijkt misschien alsof het een beetje... Nou, het doet maar wat. Maar met alles achter zit een idee. Overal zit een idee achter. Dat is een goeie. Ja, en in Frieske Daddy... daar had ze door
de Frieske en de Engelse taal. Ja. Komt ook een beetje naar voren. Ja, bij is meer Fries en Nederlands, maar dan komt die tweetalig ik wel weer naar voren. Ja, want ja, ik doe dat expres. Dat komt ook omdat ik ik wil zeg maar... mijn ambities liggen wel misschien groter dan Friesland. En ik ken geen één rapper die Nederlands en Fries door elkaar hebt. Dus ik denk, daar wil ik ook uniek in zijn. En het lijkt mij ook heel grappig dat mensen uit het midden van het land, het zuiden van het land, ook mijn muziek gaan luisteren en dan ook zich gaan interesseren in de Friese taal. Dat lijkt me ook wel echt heel leuk. Want de komt eigenlijk uit een Friestalig nest, Ja. maar de praat gewoon Nederlands. Ja, mijn ouders hebben ervoor gekozen om met mij gewoon Nederlands te praten. En ja, maar ik zou wel Fries kunnen praten als ik wil. Alleen dan moet ik heel erg nadenken en dan moet ik zoeken naar woorden. En dat vind ik dan wel lastig. Dan voel ik me niet helemaal op mijn gemak. En ja, heel veel mensen valt dat wel tegen als ik dan tegenkom. Maar als ik het uitleg, dan snappen ze het wel weer. Want mensen denken... ik ben ook wel eens een nep-Fries genoemd. En dan denk ik, nou ja... Alles aan mij is verder rest Fries. Pakenbeppe en mijn gezin is Fries. En dat van die Friese moeder en de filmpjes, dat is niet uit de lucht gegrepen. Dat is echt wat ik heb gezien. Was het echt mijmaker? Ja, zeker. Ja, dat probeer je een beetje te vertolken in die grappige filmpjes. Ja. Maar wonderlijk, hè? Hoe is dan in zo'n meertaligheidssituatie verloren komt. Ze zeggen los van het Fries en het Nederlands. Ja. Maar dat was natuurlijk overal op de wereld wel. Ja. Maar hoe die brein en die hersens, hoe die twee wereldjes taal zitten. Ja, dat is of wel denk ik dan wel eens in het Engels? Nee, ik denk nooit in het Engels. En ik gewoon heel vaak in het Nederlands en ook een Friese woorden en zo. Dat komt er ook wel. Ik heb bijvoorbeeld heel veel Friesisme in mijn taal. En ik heb nu een vriendin die woont in Den Haag. En dan zeg ik wat en dan zegt ze, wat zeg je nou eigenlijk? Waar haast het toe? Ik zeg wel eens, ik ga even die kant op hoor. En dan zegt ze, die kant op? Welke kant? Ik bedoel meer dat ik gewoon wegga. Dus ik merk wel dat ik heel veel Friesisme in mijn taal heb. En ook tijdens onze... nu ga ik wel heel diep op in. Op eerste afspraakjes heb je het over Paak en Beppe. Nou, Paak en Beppe. En dan merk ik pas, ik ben wel echt... Best een echte Fries. Echte Fries, ja. Een diepvries. Ja, diepvries, ja. Is al een Pek en Mei was die hele en wat ben ik die al squadfamilie weer bij het concert. Nou is Loud eigenlijk ook een gewone stad. Ja, maar zij... Hoe rennen die hier om? Denk ze, wat is dit hier? Nee, die wonen in Ridderkerk, richting Rotterdam. En die hebben vrienden in Twijzelerheide. En die komen wel geregeld even in Friesland. Die winnen dat exotische moment. Ja, zeker. Ja, zij vinden het prachtig allemaal. Ja. Friesland. Dan komt de dochter dus maar een Frieske jongen toe. Ja. Nou ja. Maar niet dat je woord Fries praat. Nee. Nou, het was zo... ja, ik wilde er wel diep op ingaan. Maakt ook niet uit. Het is een leuk verhaal. Zij was een weekendje Friesland, Twijzelerheide. En toen hadden we de dating app en toen was het raak. De vrienden van haar ouders die zeiden... Goh, ik wil zo graag dat jij met een Friese jongen... Nou, dat weer wel. En toen kwam ik eraan zo, huppa, op een witte paard. Ja. En nog heb ik geen Tinder, ik ben wat van een andere generatie, maar ik ga Windows helemaal in het Fries en Facebook. Ik toen Tinder nou ook helemaal op zijn Fries. Nee. Hoe zit dat eigenlijk? Nou, wat het leuke is als je zo'n dating app hebt, en dat is, want je... Nou, liefde is altijd wel fijn. En ik had een match met iemand. Zij had een weekendje Friesland. Maar het vervelende is, door die filmpjes worden quotes uit mijn filmpjes worden gebruikt in die apps. Dus dan heb je een match met iemand en het eerste wat ze zegt is... you, hoi, of ja, of zoiets. Iets uit mijn filmpjes. Dat is wel grappig, ja. Ja. En dan denk ik, gaan we weer. Maar het is eigenlijk wel hartstikke leuk. Ja, want als ik hoe praat, dan praat ik natuurlijk ook over... En dit is natuurlijk al een periode naar je fenomeen, het hele digitale. Dat is natuurlijk wat oors dan oldschool guys zoals mij. Zaaltjes, en dan bouwt iets op en dat was bekend, beroemd. En dat hele digitale verhaal, social media... Ja, dat is toen misschien wel het voorbeeld van hoe dat werkt. Hè? Ja. Hij staat een heel... Toen zei ze wel eens, alles wat ik dacht, daar ga ik ook nijtocht. Hij staat er vanaf het begin hier. Dat is een soort plan, de campagne hier is om op die social media een bepaalde rol te spelen. Nee, het was... Want het is een soort veenbrand die er dan ontstaat. Ja, dat is... Met korte quotejes en memes en weet ik veel. Ja. Ik had een... even kijken. Ik was er door de coronaperiode ben ik TikTok begonnen.
Omdat ik mij verveelde en ik was alleen in mijn appartementje hier in Leeuwarden. En toen had ik een Friese remix gemaakt van Traag, van Busy, Doch ik het goed, Heiti. En dat ging helemaal viral. En toen dacht ik, hier moet ik verder in. Waar ging die viral? Koest daarachter komen? Nou, in het hele land. Ja, precies. Ja, Zelfs ja. Busy zelf had het geliked. Dus dat is... maar dat is heel gek, hè? Want ik heb hem... hij was toen binnen een dag 300.000 keer bekeken. En toen heb ik hem 2 weken terug opnieuw geplaatst. En nu is hij weer viral aan het gaan. Nu is hij 450.000 keer bekeken. Dus er is geen heel moeilijk een pijl op te trekken. Maar toen ik dat kreeg, toen dacht ik... dit is wel heel erg leuk. Hè, want je wil ook een beetje succes hebben met iets. Dus ik denk, dan moet ik in verder. En sinds dit jaar is het echt opgeblazen. Ben je net bang dan dat is meer influencer rust Ja. of een soort internet-hype Ja. dan artiest? Ja. Dat die hele... Want ik ken die al behoorlijk tijd, maar eigenlijk als muzikant. Ik neem het je maar even. Daar is wordt een risico dat je alleen maar bekend bent van het leuke remixje. Ja, het lastige is om het weer te doen. Je hebt een video die gaat goed en dan om het weer te doen. Om het nog een keer te doen. En het is heel lastig en daar ben ik heel erg blij mee. Dat je plaatst video's en mensen zien dat. Maar het is nog eens moeilijker om die mensen naar je show te krijgen. Dat is echt heel moeilijk. En ook omdat mensen je muziek luisteren. Je hebt bijvoorbeeld, je hebt nu 31.000 volgers. Maar niet die 31.000 gaan allemaal je muziek luisteren of gaan naar je show. Dat gaat niet. Je moet mensen triggeren om naar je show te gaan. Ik heb wel eens voorbeelden in Amerika gezien. Die mensen hadden honderden, duizenden volgers, kijkers. En dan kom je in koppen op oren. Zo. Nee, dat is echt zo. Dat gebeurt. En dat is de kunst een beetje. Want best er wel instapt met het idee om die muziek te promoten? Nee, ben er ingestapt omdat... Dat je echt verveeld is. Ja. En ik vind filmpjes maakte ik al op Instagram, maar niet heel serieus. En toen dacht ik, dit gaat nu goed. En ik vind het ook hartstikke leuk. Elke dag ben ik in mijn hoofd ermee bezig. En ik vind het gewoon het leukste wat er is om dingen te bedenken. Op schrijfblok en dan gewoon dingen opschrijven die ik grappig vind. Dus dat vind ik eigenlijk heel leuk. En toen dat goed ging, dan kreeg ik ook weer nieuwe energie en inspiratie. Waar ik dacht van, ik moet ook weer muziek gaan maken. En zo is dat eigenlijk gegaan. Het hoort ook in storen. Ja, zeker. En ik wil gewoon een beetje... zo'n show als wat ik vrijdag heb gedaan, dat wil ik eigenlijk vaker doen. Nou ja, dat moet gewoon succesvol. Ja. Zo'n jou en heel 100 mensen weten te loeken. Er was dan echt al te denken naar optredens boeten de provincie? Nee. Mensen, er zijn wel eens mensen die zeggen van... ik kan jou helpen, dan kan je naar de 30.000, 50.000 volgers. Maar dan denk ik bij mezelf, hoe mooi als je nu een aantal volgers hebt die gewoon dingen voor je doet. Dat klinkt wat raar. Maar ik bedoel meer dat ze naar je show komen, je muziek. En dat ze het leuk vinden. En dat je lekker met mensen in gesprek kan gaan. En dat vind ik eigenlijk het allerleukste. Het hoeft voor mij niet zo massaal. Maar ik vind het echt superleuk dat ik dan na de show dat je met mensen praat van ik heb het zo leuk gehad. En lekker dat menselijke, dat vind ik eigenlijk wel heel erg leuk. En ik denk ook wel dat de kracht is een beetje. Ja, en daar zit vind ik dan wel een soort dubbelhit in. Want stel je voor dat die missie echt slaagt. Dus het is nog veel succesvoller op dat internet. Dan is in ieder geval vaak in het leven van mensen dat het juist onmenselijker wordt. Omdat al je fans haast afstand grutter wordt. En dat mensen juist vaak een mork om zich heen bouwen. Ja, maar ik probeer... daarom... Stel je voor, we sky high, een beetje à la Joost. Ja, zo. Ja. Dat is haast net meer roestreten. Nee, maar dat is helemaal nog niet aan de orde. Maar het allerleukste van alles is de menselijkheid. Dat is zo leuk. En ik geloof ook, als je gewoon een groepje mensen hebt die naar je show komen, die je muziek leuk vinden, die je muziek promoten, dan hoef je eigenlijk niet heel veel meer, denk ik. En als het heel massaal wordt, dan gaat de charme er ook een beetje af. Ja. Maar soms was dat net in een Holland. Nee, dat is ook zo. Nee. Dat is ook zo. Ging ik even in het Fries. Zeg maar de documentaires van de Rolling Stones en de Beatles. Ja, fantastisch. Ja, en in dat opzicht is er net zo volle verloren. Nee. Maar wat het los get het los. Ja, dan get het los. Maar ik heb nu heel veel Friese stukjes en Friese dingen erin. Dus het is heel lastig om buiten die provincie een beetje... Plien en Bianca ben heel eindkomen. Ja.
Ja, en Joost ook trouwens. Hè? Postbode Siemen. Ja, Postbode Siemen. Wij vervelen ons. Wij net, want Nee, wij wij gaan een mooi net. verhaal, Joert. Maar we gaan ook muziek draaien, onder andere van Kanye West. Het nummer Gold Digger. Waarom dit nummer specifiek? Ik ben heel erg fan van Kanye West. Hij is momenteel niet zo goed bezig in de media. En dat is echt... Ja, dat Nog een is, understatement. ja, hij doet het niet zo goed. En Dit is maar die man nog hoor. Ja, ik heb geen idee. Die man... Een geniale gek. Ja, hij is wel echt geniaal. Want die muziek is fantastisch. Alleen, het is heel moeilijk om elke keer te verdedigen. En ik verdedig hem ook niet. Want Ik val die naar mooi, hè? Nee, maar- dat snap ik. Maar het is gewoon, het maakt echt gekke uitspraken. En dan luister je weer naar zijn muziek. En denk je, oh, waarom doe je dat nou? Je muziek is zo goed en zo fijn. En maar goed, ik ben nog steeds wel fan van hem. Gold Digger. Now I ain't saying she a gold digger, but she ain't messing with no broke niggas. Now I ain't saying she a gold digger, but she ain't messing with no broke niggas. Get down, girl, gon' head, get down. Get down, girl, gon' head, get down. Get down, girl, gon' head, get down. Get down, girl, gon' head. Cutie the bomb, met her at a beauty salon with a baby Louis Vuitton under her underarm. She said, I could tell you rock, I could tell by your charm. Far as girls, you got a flock. I could tell by your charm and your arm, but I'm looking for the one. She take my money when I'm in need. Yeah, she's a triffend friend indeed. Oftewel, Gold Digger, Kanye West. Een geniale gek, neem ik hem altijd maar even. Fantastische muziek overigens. En het zit op het lijstje van de gast van Joert. Die we Reptiel nemen. Ik wil dit een beetje bepleigen. Martijn Werkhoven van origine uit Frientje. Ben je toen nog in Frientje over? Nee, Ja, de ouders wel. die nog anders wel, ja. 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 Nee, nou in Leeuwarden. Een mooi appartementje. Ah, kijk, ja. Wat, hoe zoekt die jeugd om skuulwolling, Frientje? Cliché, klassiek, gewoon veilig, boatje, cowboytje doen. Eigenlijk veel voetballen. Ja. Eigenlijk, als ik erover nadenk, zorgeloos eigenlijk. Een heel liefdevol gezin. En ook veel buitenspelen, veel voetballen vooral. En echt zorgeloos, als ik erover nadenk. Dat je werkt in het onderwijs, kom je wel eens vervelende gevallen tegen. En dan denk je, zo slecht heb je het nog niet, Martijn. Het is ook heel belangrijk om daarover na te denken. Ja. Heel liefdevol gezin. Die was over de show. We moesten er 3 uur zijn en zij waren er ook 3 uur. En hebben de hele dag samen daar gebivakkeerd in de Neushoorn. En het mooiste is... Mijn moeder en mijn broertje hebben samen met Iris Kroes gescrabbeld. Dat is zo fantastisch. Ik zag dat. Ze zaten zo met een cirkeltje om elkaar heen en dan gingen ze scrabbelen. Daar heb ik een foto van gemaakt. Prachtig. Ja, en bij zich een van de noemers op Frieske Daddy is ik met Iris Kroes. Ja, zeker. Is wel te beharken op Spotify natuurlijk. Ik moet het even een praktische... Brengt dit nou ook op CD uit? Gewoon een tastbare CD of een LP misschien of zo? Of is dit toch alleen maar streaming eigenlijk? Ik denk dat weet ik nog niet zo Hartstikke goed. persel dit nog. Nee, maar het lijkt mij... Ik vind heel erg dat tastbare. Hè? Ik heb ook allemaal foto's gekregen van een show. Ik ga er ook een heel mooi collage maken en in mijn huis ophangen. Als ik wat heb bereikt, dan maak ik daar een foto van en hang dat in mijn huis. En... ik vind wat tastbaars vind ik wel mooi, maar heb ik nog niet over nagedacht, nee. Wat stiert er tussen aan muziek? Wie de radio aan? Draaien die ouders plaatjes? Of wie het stil? Ja, nee, het was heel veel muziek. En mijn vader deed elke zondag een muziekconcert op. Een concert deed hij op. Dat ging van Phil Collins, Toto, Simply Red... en het mooie is, dat luister ik nu nog steeds. Dat heeft me helemaal... Ja. En deed hij elke zondagochtend bijvoorbeeld Toto in Amsterdam, Phil Collins, de Final Lap Tour. En naar Frankrijk zit hij dan. Simply Red deed hij dan op. En, op televisie? Op televisie, ja. Dat is echt zo'n DVD. Daar zat een heel concert op. En dan keken we dat zo met z'n allen. En Dus in plaats van de preek en de dominee... ja, hadden we Simply Red. Simply Red of Phil Collins. En Meatloaf hadden we ook. Oké. En, Live in Dubai. ja, zoiets. Meatloaf en
Ja, in het begin denk je, ach, hebben we weer zo'n DVD erop. Maar later denk je, dat is echt gewoon goede muziek. Toto ook, dat is hartstikke leuke muziek. En ja, zo word je wat geïnspireerd daardoor. En dan snijden Mannes bij de koffie. Ja, Oké. Hebben we Toto. En... Waarom die hij dat? Zit daar een soort opvoedend idee achter? Of hoe hij Nee. gewoon zijn moment even pakken Hij van zijn smaak? Hij pakte zijn moment een beetje. Hij op een gegeven moment... hij is ook een muziekliefhebber. En mijn vader houdt heel erg van muziek. En elke zondag... hij heeft heel veel muziek-dvd's heeft hij thuis. En elke zondag deed hij dan weer even een andere op. En gewoon voor zijn eigen interesse. En wanneer begon die smaak uit weekend van wat er op snijn bij hem op televisie te zien weer? Nou, dat is op een gegeven moment... ga je wat puberen... En dan ga je je eigen muziekstijl ontdekken wat jij leuk vindt. Wie dat voor het hip-hop? Dat komt eigenlijk door de persoon die we net gehoord hebben. Dat Kanye West. En ik weet dat... Ik heb daar laatst nog over nagedacht. Maar je hebt de Veronica Magazine. En dan gaan ze altijd sterren aan albums. En dat keek ik. En op een gegeven moment... En toen kreeg ik een album van Kanye West. Kreeg alle sterren. Toen dacht ik, Wat is hier aan de hand? wat is hier aan de hand? Dus ik ga luisteren. Nou, dat vond ik fantastisch. En zo ga je daar steeds meer induiken. Maar ik luister nu... Eigenlijk wel van alles. Ik luister eigenlijk wel alle muziek. Denk ik wel. Ja. Vooral rap en hiphop. Je bent nog geen 30, dus ik zit ik even in een soort vertwijfeling. Bist u nog van de download-generatie? Ja. Of wist u eigenlijk alleen maar met YouTube-filmpjes bezig? Nee, download-generatie. Toch wel, hè? Vroeger had je... Vroeger, zo oud ben ik ook weer niet. LimeWire. Ja. Ik weet niet of je dat nog kent. Ja, en of ik dat ken. En dan had je een leuk liedje. Dat je, die wil ik even op mijn mp3 hebben. Dat deed je bij LimeWire. En soms had je ook een verkeerde versie. Dat je in één keer een heel telefoonnummer kreeg. En daar ben ik echt van. En Morpheus had je Morpheus of zo. En dan kon je liedjes gewoon downloaden. En dan zet je dat op je mobiel. Maar dat was leuk, hè. Want dan had een vriend van jou een mobiel. En dan ging je samen een oortje delen. En die muziek luisteren. En daar zat ook niet een heel... scala zoals Spotify, maar dan had je gewoon 10 nummers of zo. En ik weet ook nog wel, vroeger hadden we bij de McDonald's kreeg je bij de Happy Meal zo'n dingetje en daar zat 1 liedje op van Backstreet Boys, I Want It That Way. Nou ja, zoiets. Maar dat was wel dat is gewoon heel erg leuk. En het is ook heel leuk hè, dat nu de CD's en de LP's komt weer allemaal terug. Ja. Hè? En dat is wel een grappige ontwikkeling, hoe dat gaat. Ja, en toch ook streaming. Maar doe best denk ik wel het voorbeeld van een streamingartiest. Maak het zo hartstikke. Ja, zeker. Ja. En dan, ik nog een onderskier van die muziek. Dus die op Spotify. Aan de andere kant, we hebben het ook al even nog hier. En die filmpjes natuurlijk. Hè? Ja, dat is een hele nieuwe, hoe noem je dat, een generatie? Dat weet ik niet zo goed. Maar de meeste hits komen door TikTok. Hè? En dan heb je bijvoorbeeld... en elke artiest is een hele influencer natuurlijk. Ja, dat moet allemaal nu hand in hand met elkaar gaan. Ja. En dat is een hele nieuwe stroming. Bijvoorbeeld, ik weet niet of je haar kent, Roxy Dekker. Die heeft een liedje dat heet Satisfier. En dat is echt een hit op TikTok. En toen is het ook natuurlijk hit geworden op de radio en bla bla bla. En nu is het gewoon een gouden plaat. En ja, zo gaat dat. En zij is ook een influencer. Dus dat is een beetje een nieuwe... Ja, mensen zullen daar wel een hekel aan hebben. Maar dat is wel een beetje hoe het gaat nu. Het is de tease. Ja, zeker. En die kunnen wij net dicteren. En dan komt later komt er weer wat anders. Ja. Zo gaat het gewoon. En dan zegt we van, wat is er gebeurd door? Ja. Wat gewoon. Vroeger downloaden we gewoon de liedjes. Dat en nou, was echt old school. Ja. Ja. Ik kom uit de wereld van de vinyl. Ja. De eerste cd ga ik nog vasthouden. Nou, laat maar even. Ik ben echt hot. Wat ik nieuwsgierig vind, want wanneer bent u uit die digitale bubbel, als ik het zo zeggen mas? Lekker veilig thuis, heid, dvd'tje op, jongens thuis op die zolderkamer neem ik gewoon LimeWire downloaden. Best u uiteindelijk bij concerten te lonen kwam? Wanneer is het voor die tastbaar worden? Frans had net echt een muziekpodium, een theater had het, koornbeurs. Wanneer had u die eerste artiest, jongen? Ja, dat is wel even een lastige. Dat weet ik even niet zo goed. Ik denk... Wist u de eerste concert nog? De eerste concert? Nou, de eerste concert met mijn ouders weet ik nog wel. Dat was Coldplay in Amsterdam Arena. En dan had iedereen van die... hoe noem je dat? Van die lichtjes op en zo. Dus dat was fantastisch. Hoe voelt dat? Zo. Ja, massaal en fantastisch. Arena is voor het XXL, hè? Ja. Maar
Door die concerten van die dvd's werd het voor mij ook wel een beetje tastbaar, hoor. Dat ik dacht bij mezelf, wauw, dit is wel echt heel cool. Ja, maar toch in je haast een rijtje kennen? Ja, dat heb ik... dat is weer een ander voorbeeld. Maar Chris Brown, ook niet zo'n lievertje. Nou, Chris Brown die was ooit in Club Red. Nou, Chris Brown is een wereldartiest, wat hij ook doet. En als ik zo deed, kon ik hem aanraken. Nou, dat is al fantastisch. Dat idee al. Ja, ik was starstruck. Maar ik ben ook wel starstruck geweest door Joost Klein. En dat is gewoon... Ja, als ik naar een concert ga, dan ben ik ook heel erg op mezelf of zoiets. Dan ben ik heel erg... mensen gaan er wel eens praten, zo, maar dat kan ik niet. Ik ben dan heel erg aan het concentreren. Wat gebeurt er allemaal en hoe... en dan ben ik ook heel erg geïnspireerd gelijk. Die show in de neushoorn, dat komt ook omdat ik bij een concert was. En ik dacht, ja, dit wil ik ook. Dit wil ik ook. Gewoon zoveel mensen daar muziek brengen, mensen entertainen. En dat heeft mij wel gebracht dat ik ging doorzetten daarin. Het was wel eens een idee. Maar toen dacht ik, ja, nou, dit is gewoon hartstikke vet. Dit wil ik ook. Zo. Dus je wordt heel vaak... Het is, als ik naar een concert ga, dan ben ik heel erg eigenlijk in mijn hoofd ermee bezig. Ik kan wel genieten en ik vind het prachtig. Maar ik ben ook heel veel in mijn hoofd van hoe doet hij dat allemaal? En wat voor video's komen er dan? En hoe gaat dat dan? Dus dat ben ik wel mee bezig, ja. Wat maakt het Joost zo goed? Ja, eigenheid. En eigen ding doen. Niet gaan meegaan met de stroming. Eigen ding doen. En nou ja, een beetje dat geheimzinnige heeft hij ook wel een beetje. Hè? Eigenlijk ook weer niet. Want hij heeft ook weer nummers waar hij heel erg open is over zijn verleden met zijn ouders. Maar eigenheid. Hij is echt een uniek persoon. Hij maakt unieke muziek. Er valt geen kat. Hij maakt hij heeft gewoon zijn eigen ding gedaan. En het heeft goed uitgepakt. Hij gaat niet mee met de stromingen. En dat maakt hem zo goed. En hij doet echt zijn eigen ding. En hij heeft een eigen label. En hij doet alles. Alle marketing doet hij zelf. En hij heeft ook de perfecte combinatie met video en muziek. Dat is het. Hij komt van YouTube, van die video's. Hij is een influencer, ja. Dat is toch maar niet helemaal worst. Maar daar is hij echt bij begonnen. Ja, maar nu doet hij het perfect. Hij brengt leuke muziek en kan daar weer een leuke marketingplan over ommaken. Want dat is nu het ding. Je moet marketing hebben. Je moet een plan hebben. Je kan niet zomaar meer een liedje online gooien en nou, we zien wel even. Nee, je moet een leuke video erbij maken. Je moet er moet ook een soort entertainment gehaald in zitten. En hij is echt maar een groot voorbeeld van hoe je nu in deze tijd succesvol kan zijn. Just alleen hem als performer of als tekstschreeuwer, om het zo maar zo te drukken? Of zeg ik mij eerkens hier van hey, hoe had hij iets produceerd? Hoe componeren ze dat soort nummers of net? Hoe vier je dat? Ik kijk alleen zeg maar naar het hele plan van hem. En hoe die liedjes uitbrengt heel erg. Want het is... hij zegt wel eens heel vaak voor de grap de M van marketing. Maar die marketing van hem is zo goed. Hij brengt liedjes uit en dan komt er weer een video daarover. En ik luister ook wel naar de liedjes. En die liedjes zijn ook heel goed. Maar ik denk dat het... Ja, ik kijk naar het geheel, zeg maar. Dus niet alleen naar de tekst. Kijk ik ook naar, want hij heeft hele mooie teksten. Ook naar de muziek. Maar ook hoe hij het uitbrengt. Wat de visuals zijn daarbij. Daar kijk ik ook wat naar. Want dat is wel heel inspirerend. Hij inspireert wel heel erg. Het is in dat opzicht echt een artiest van nood, denk ik, hè? Wie? Joost. Ja, zeker. Dat is... We hebben vaak in die bijvoorbeeld naar het Eurovisie Songfestival hebben we Douwe Bob Hall of Anouk. Ja. Maar dat is eigenlijk alweer old school, hè? Ja, maar het echt een... Maar Joost is echt van deze type. Ja, maar Joost had gewoon een nummer 1 hit in Duitsland en Oostenrijk. Dat is toch ongelooflijk als je daarover nadenkt. Friesenjong. Ja. Friesenjong, ja. En als ik rapworkshop geef waar ik ook in Friesland ben, iedereen kan Friesenjong meezingen. En het mooie is aan Friesenjong, het is een Duits nummer een beetje. Ja, heel pro-Fries zit er net in, hè? Nee, maar toch... Ik ben een Friesenjong, ja. Toch, dat tintje Fries zit er wel in. Dat vind ik prachtig. Hè? Is hij een Fries van in gevoel of is het marketing? Ik vind dat een beetje een lastig verhaal. Want hij praat wel eens over... Kist er de vinger net op oplezen, hè? Dat is misschien is zijn kracht, maar... Wat ik wel heb, hij maakt mij wel heel trots om Fries te zijn. En ik geloof ook wel echt... Ik denk dat hij bepaalde dingen in Friesland heeft meegemaakt...
waardoor hij de persoon is die hij nu is. En daarom heeft hij altijd die Friese vlag. En daarom heet zijn album ook Friesland. Omdat er verhalen in Friesland zijn gebeurd wat hem heeft gemaakt tot de persoon wie die is. En je bent generatiegenoten. Ja. Jou dat ook nog herkenbaar iets, Friest? Ja, nou, hij inspireert mij heel erg. En hij maakt het echt trots om een Fries te zijn. En hoe cool is dat? Dat heb ik al een aantal keer gezegd. Maar dat hij gewoon... Ik was op het Lowlands, was ik daar op de mainstage. Zit hij gewoon met een Friese vlag. Nou, dat is toch fantastisch? Ja. Dat is echt fantastisch. En dan op Pinkpop ook. Hè? De massale mensen. En dan heeft hij gewoon zo'n Friese vlag op zijn rug. En aan de ene kant denk ik... Nou ja, ik geloof heel erg dat hij dingen in Friesland heeft meegemaakt. Dat het de persoon heeft gevormd tot wie hij nu is. En dat hij daardoor die Friese vlag... Omdat het hoort bij zijn verhaal. Ja, zijn jeugd. Ja, dat denk ik. Een wrede jeugd. Ja, zeker, ja. Bij de ouders kwijtrekken. Toch een beetje een heel zwervend bestaan hoor. Net oerl even goed oorron is. Dus er zit een heel veel rafelrandjes. Ja. Daar is hij dan ook wel weer iepen. Ja, en dat heeft hem zo gemaakt hoe hij nu is, denk ik. Ja. En hij heeft een prachtig nummer, dat heet Florida, 2009. Over het verlies van zijn ouders. Nou, dat is prachtig. En elke keer als hij het live doet, dan is hij ook in tranen. En dan verschuilt hij zich in de Friese vlag. Ja, dat is echt... Ja, ik heb daar ook een traantje op gelaten bij Lowlands. Ik vond het zo mooi. Maar ja, doe hast misschien wel een te goede jeugd hoor, hè? Ja, dat denk ik wel. Nee, maar dat is wel goed om daar bewust van te zijn. Weinig rafelrandjes. Ja, zeker. Ik bedoel, verwiet het niet net. Ik heb het nee, maar dat is het ook, hè. En Als die praat, had toen net een enorme bak leed. Nee, zeker niet. En als je het vergelijkt... Hè, want in het onderwijs kom je wel eens zaken tegen waar je denkt... Oh, vreselijk. En dan later denk je... Ja, maar Martijn, je hebt het gewoon fantastisch gehad. Heerlijk gehad. En waar ik wel sterker door ben gekomen... Hè, in het begin van de muziek... had ik te maken met pesterijen en al die dingen. En ik had het daar dit weekend nog over. Ik dacht maar, als ik dat niet had ik misschien ook niet dat gehad. Want als er zeg maar... Gemotiveerd wordt. Ja, want als mensen je niet... mensen vinden wat van je... of mensen vinden het niet goed wat je doet... dan kan je een keuze maken. Of je kan denken, nou, weet je, laat maar zitten, het is wel goed zo. Of je kan een soort vuur in jezelf ontwikkelen... waar je denkt van, nou ga ik ze even laten zien dat ik het kan. En dat heeft Snelle bijvoorbeeld ook. En Willem kent dat liedje Reunie. Nou, daar praat hij ook over dat hij gepest is. Maar hij zegt ook in het liedje... zonder jou was ik bedankt voor de vlam... want die brandt weer als nooit tevoren. En hij bedoelt dat, door die pesten kreeg je een soort vlam... motivatie, zegt van, nou, ik ga hem het wel laten zien. Dus dat helpt wel mee, zeg maar. Ja, het is zo'n rap en hip-hop muziek, maar... Begin wat draaien van Chelsea Cutler. Ja. Een singer-songwriter. Waarom? Nou, ik ben heel erg fan van haar. Ik luister haar muziek dagelijks. Zo'n prachtige stem. Mooie muziek. Ik heb haar live in Amsterdam gezien. Ik heb haar ontmoet. Want zij is nog een heel klein artiest. Dus ze ging in hoe noem je dat? Een foyer, ja. Foyer, ja. Foyer ging ze staan en dan ging ze gewoon praten met mensen. Oh, nou ja, dat is fantastisch. En het ken ook nog. Ja, het ken ook Dit wordt een grote? Ja, zeker. Zeker weten. Ze krijgt op een gegeven moment een hit en dan weet iedereen ervan. You were good to me. You were good to me. Isn't better than trying. Growing, but I'm just growing tired. Now I'm worried for my soul, and I'm still scared of growing old. You were good to me. Chelsea Cutler, singer-songwriter. En de man die dat oorvreeg had, zit bij mij aan tafel. Hier is Juwert de gast in het European Parteer. Martijn, oftewel de man die wij beter kennen
Komt hij weer? Die naam, hè? Raptiel of reptiel? Maar Reptiel. Hoe is die ontstaan? Ik hou van woordgrapjes. Ja, nee. Ik ben een groot fan van woordgrapjes. En reptiel, dat is er een. En het is ook belangrijk hè, dat je een unieke naam hebt. Dat is belangrijk. Ja. En mensen moeten het nu horen. En dan moeten ze het gelijk kunnen opzoeken. En dan kunnen ze alles van mij vinden. Het bloedt absoluut heen. Ja, zeker. Ja, mooi Ja. man. Ja. Is dit die voorlopige toekomst? Hoe Jos dat zelf? Is dit een act west met trogjes? Want doe werkers nog in het onderwijs? Ja. Wat doe je precies? Ik ben nu leerkracht op invalbasis. En wat voor les juist? Basisschool. Maar ik heb nu... ik doe het op invalbasis, omdat ik kan geen vaste groep meer hebben. Omdat mijn hoofd veel te druk is met andere dingen. Ik kan me niet meer focussen op één groep. Omdat ik heb dan een rapworkshops. Dan moet ik daar een video maken, daar een video maken. En ik werk ook nog bij Scooters, het muziekcafé. Als pubquiz host en karaoke host. Omdat ik het ook leuk vind. Nou, ik wil nu trouwambtenaar worden. Ik heb zoveel andere dingen die ik graag wil doen. En dan vind ik het heel moeilijk om de focus op één groep te houden. Oké. En ik vind het veel te... Die andere dingen vind ik veel te leuk. En ik weet niet of ik gemaakt ben voor 4 dagen voor de klas. Je is eigenlijk leveren onder slag, dat was toch Zeist. Ja. Trouwambtenaar. Ja. Wordt dat een soort act of net? Nou, ik dacht bij me, een vriendin van mij zei dat van, nou, ik word trouwambtenaar. Nou, ik denk, even opzoeken. Toen zag ik allemaal dingen en denk ik, oh, wat is dit eigenlijk leuk. Je gaat eens bij Stellen langs, je gaat wat horen en je gaat een leuke speech schrijven. Ik denk, hoe vet zou het zijn als je een rappende trouwambtenaar hebt? Dat is toch echt cool? Dat kennen, dat mij. Ja, ja, tot een zekere hoogte. Hè? Wat voor procedures maar toch in als dat worden was? Nou, je moet had ik vanochtend nog een mailtje over. Je moet een hele dag een cursus volgen van 9 tot 5. Maar eenmalig? Ja. Oké. En dan word je beëdigd in Den Haag. En dan ben je het. Oh ja, maar sta je Ja. Maar ja, mijn vriendin woont in Den Haag. Dus dat is leuk. En dan Nederlands, Friestalige rap. Ja, maar ik denk, je moet dan langs stellen. En dan vertellen ze vooral hoe ik zou elkaar ontmoet hebben. Ik denk, hoe leuk als je daar een leuke rap voor maakt. Wat grapjes er doorheen. En dat serieuze gedeelte van de ringen, dat kan wel serieus. Maar ja, ik denk, dat lijkt me wel grappig. Maar weet je, dat is echt weer... Ik heb elke week wel weer wat anders. En dus ja... Er is geen pijl op te trekken, maar dat houdt het leuk. Dan zou het wel heel saai worden. Het klinkt een beetje dat je leven een beetje explodeerd is in al je leuke dingen. Ja, zeker. En hoe lang is dat nou al ondergang? Dit jaar. Echt, dit hier is het losgingen. Ja. Ik had altijd gewoon 4 dagen stond ik voor de klas. Maar ja, ik werd daar niet heel gelukkig van. Maar op een gegeven moment, je moet wel je huur betalen. Dus je hebt niet echt een keus. En... nu doe ik allemaal dingen die ik heel erg leuk vind. Kun je van bestaan het hele influence gebeuren, de filmpjes en de optredens of net? Nee, dat nog niet. Nee. Mocht dat graag? Ja, zeker. Ik vind filmpjes maken, muziek maken het allerleukste wat er is. Ja. Echt het allerleukste wat er is. En dingen maken vind ik heel erg leuk. En nou, ik heb ook wel gekeken naar vacatures voor social media manager. Hè? Dat je als bedrijf social media managt, filmpjes maakt en zo. Dat lijkt me ook wel heel erg leuk. Alleen, er staan... Op een gegeven moment wil ik wel wat vastigheid hoor, maar nu nog niet. Dit klinkt als iemand die het heel erg zoekende is. Ja, zeker. Ja. Ik wil ook heel graag dingen... Wil ik rapper wezen, wil ik influencer wezen, wil ik trouwambtenaar wezen, wil ik zou ook op quizmaster worden. Programma's wil ik ook wel maken. Nou, ik nog de wiebel nemen. Ja, dan wil ik wel rapper, oké? Ja. Maar ik dacht bijvoorbeeld, ik ben aan het nadenken, kent Willem Sluipschutters? Ja. Ik denk, hoe leuk is het daar als je een Friese variant daarvan maakt? Oké. Maar goed, ik heb allemaal ideeën en elke week heb ik wel weer wat anders. Dus ik moet mezelf altijd een beetje remmen, want dan heb ik een idee en dan word ik heel enthousiast en de volgende week dan denk ik er niet meer aan. Wat is concreet voor de komende tijd? Nou, concreet is het album wat promoten en wat nadenken over... gewoon. Ik merk dat ik weer gewoon een nieuw project nodig heb. En ik wil heel graag naar Malmö toe, naar Joost, om die te... Ja, dat is wilde planning lopen. Ja, nou, dat heb ik dit weekend bedacht. Dus ik moet kijken hoe ver dat... Nee, maar ik wil met een camper huren en dan wil ik naar Malmö om allemaal door landen en dan Joost te gaan promoten. Vlogjes daarvan maken en dan op de social media zetten.
Want ik merk na die show, een gat wil ik het niet noemen, maar ik moet wel weer wat om handen hebben. Ik moet wel weer wat doen. Ja, want bloedt het voorlopig bij dat hier een neushoorn optreden dus? Nou, dat is even... Maar kan ik denk, juist toen zoveel followers had, dan oké, die krijgt misschien net al hier bij die concerten, maar als het voor jou een heel 100 man in ieder geval op die albumpresentatie hoor, dat zei iets. We hebben dus geen tourke, zo zou het vinden, maar dat was nou net helemaal hoor. Nee, omdat ik heb die neushoorn, het doe ik allemaal zelf. En dat is best wel pittig. Maar ik zou heel graag willen, en als dat van een neushoorn ook mag, wil ik een jaarlijks iets doen. En met volgend jaar bijvoorbeeld weer met een nieuw thema, nieuwe gastartiesten, wat een grotere productie hebben, als daar ruimte daarvoor is. En het zou mooi zijn dat ik dat jaarlijks kan doen. Bijvoorbeeld Vrienden van Amstel idee. Hè? Gastartiesten, show maken, leuke filmpjes laten zien, dat het dan jaarlijks terugkomend iets wordt, dat de mensen denken, oh, daar heb ik echt weer zin in weer even. Dat zou ik fantastisch vinden. En ondertussen best dagelijks met die filmpjes bezig? Zeker, ja. Ze is toch weer te broeden van, wat zit ik aan als even meidje of niet? Ja. Nieuwe typetjes vind ik wel leuk. Want op een gegeven moment, dit hebben we nu gehad. Allemaal Frieske Daddy, leuk allemaal. Nou moet er wat nieuws komen weer. Je moet jezelf weer opnieuw uitvinden. Ja, als wordt het een soort flauw trucje. Ja, en dan komen ze volgend jaar, mensen denken, nou, dat hebben we al gezien. Want ik wil heel graag gewoon elk jaar een show hebben. Andere Friese gastartiesten, andere influencers, allemaal weer verpakt in één show. En dat eigenlijk dat het een terugkomend iets is waar mensen echt kunnen denken, daar heb ik echt weer zin in, dat vind ik leuk. Maar daarvoor moet je wel jezelf weer opnieuw uitvinden. Met nieuwe gastartiesten werken, met nieuwe dingen doen. Want dan krijg je de mensen mee. En ik wil ook heel graag dat mensen die mij al volgen, dat die weer opnieuw worden geprikkeld. En niet denken, ach, daar is hij weer. Nee, het moet weer grappig en leuk. En wat fris blijven. Juist, het moet fris blijven, ja. Dus dit niet op importeren. Dus logisch dat we het helemaal steeds hoe die gaan. Maar als bijvoorbeeld naar zijn album, Frieske Daddy, dat has natuurlijk net al in maken. Nee. Dat was wat gastoptredens hoorn. Maar los daarvan ik de techniek, de met beats komen, er met muziek screuwen. Dat zijn echt wel composities. Ik zeg zelfs dat er nog een liedstukje met Heidse bij zit. Heidse, ja. Hij is zelf net de jern, maar dat is wat interlude van... het zei iets, er moest een album meisjes screwen opnemen. Maar waar heeft het album maken? Dat is een studio in Leeuwarden, dat heet Ojo Sounds. En dat klinkt heel massaal, maar die jongen heet gewoon Arno. En die kan beats maken, die doet een mix en master. Er is net een nieuwe studio op het industrieterrein in Leeuwarden begonnen. Maar dat is die muzikale steun en toeval. Ja, zeker. En er is een producer die heet Hoodie, ook weer een jongen. Die maakt ook fantastische beats. En zo ontmoet je wel steeds meer mensen. Maar het liefst werk ik met zo min mogelijk mensen. Maar bij hem had het hele album in elkaar timmeren? Nou, er is nog een jongen uit midden van het land. Die heet Neem on the Beat. Klinkt ook weer massaal, maar het valt ook wel reuze mee. En dan geef ik gewoon opdrachten. Zeg ik van, ik wil zo'n soort beat. En dan maakt hij dat. En ik vind die een plaat, als de hiphopplaten en hiphopplaten. En hier in hiphopplaat ben vaak, bij 8 nummers met de beats en dat is clear. Er zitten wat kleine variaties op, maar ik heb op die album wel degelijk nummers. Er is zo'n nijtocht, met verschillende sferen. Ja. Dit is een heel muzikaal album eigenlijk. Nou, dat is een compliment. Maar die input had die jongens, of had dat dan zelf betocht al hier? Zelf, ja, ik zelf. Maar ik sta ook wel open voor tips. Op een gegeven moment dan... Alles eigenlijk, dat klinkt wat eigenzinnig, maar ik bedenk het allemaal zelf. Omdat je daar gewoon, ik ben er continu mee bezig. Dus je bent ook continu aan het nadenken van hoe kan ik dat verbeteren en wat kan ik nog doen. Bijvoorbeeld dat Heidse, dat heb ik gewoon gevraagd. Kun jij een mooi interlude doen? Want op de cover sta ik in een weiland soort idee. Ja. Met allemaal hartjes als pompobladen. En ik wil dan ook een beetje een soort filmisch hebben. Dat je in een weiland zit. En er zitten ook bepaalde liedjes waar je allemaal vogeltjes hoort en zo. En dat vind ik eigenlijk wel heel erg tof. Dat is een conceptalbum. Opmerkelijk trouwens dat je een soort tekstbijdrage hast van Jan Verban. Ja. Wie is Jan Verban? Jan Verban is een influencer. Hij maakt hele grappige filmpjes. Hij heet Jan Verban omdat hij elke keer verbannen wordt. Omdat hij wel eens even, niet altijd nette dingen zegt. Gibbons door de Grace? Ja, zeker. En ik heb altijd wel wat contact met hem gehad. En toen vroeg ik van, kan jij hij is zelf vader. Kan je wat vaderlijk advies geven op mijn album? Ja, een van de adviezen is van jou, ben je vooral net een Frieske namen? Nee. Ja, is het wel zeker op de arbeidsmarkt? En misschien vinden mensen dat vervelend, maar het is een beetje zelfspot, toch?
Iedereen moet een beetje zelfspot hebben. En anders wordt het wel heel vervelend allemaal. Dan bij Safir om een compleet fragment op die album van hem erop te zetten. Ja, zeker. Ja, nee, dat vind ik... Dat is nogal een keuze, vind ik. Ja. Nou, ik vind het meer iets overdragen van zelfspot. Hè, ik vind zelfspot heel belangrijk. En zolang je zelfspot hebt, dan kan je er zelf ook om lachen, maar ook de mensen om je heen. Mooi man. We draaien nog één nummer. Om het eindbesluit van dit programma. Drake. Ja. One Dance. Ja, ik ben een groot Drake-fan. Oké. Dus, Ik hoor dat het een tof nummer is. Ja, fantastisch nummer. Meestal heb ik wel een beetje echt die harde Drake hip-hop. Maar dat wil ik jullie nu niet aandoen. Dus ik wil nu gewoon lekker een toegankelijke Drake nummer doen. Zodat we het allemaal kunnen meezingen. Zodat we allemaal lekker kunnen dansen. Friske Daddy staat gewoon op Spotify en ik op YouTube en dat soort dingen. Ja. We worden op alle mogelijke manieren wel te volgen. Ik vind het een mooi album. Dankjewel. Tot de volgende keer wat mij betreft. Tot de volgende keer. Zeker. Bedankt voor je komst. En dit weer het verhaal van Martijn. Martijn Werkhoven dus. En wij draaien nog in je nummer. Dat komt van Drake. En One Dance. Dankjewel jongen. Dankjewel. Grips on your ways, front way, back way. You know that I don't play. Streets not safe, but I never run away, even when I'm away. OT, OT, there's never much love when we go OT. I pray to make it back in one piece. I pray, that's why